Nieuwe lockdown dreigt, evenementensector in zak en as. Als dit overgenomen wordt, dat is niet voor te stellen. Niet voor te stellen. En verder vandaag. Vervolgrechtszaak rond moord Ischelle. En sieraden gevonden van 2000 jaar oud. Goedenavond. Organisatoren van kleine en grote evenementen in Zeeland zien met angst en beven de coronapersconferentie van morgen tegemoet. Een nieuwe lockdown dreigt. En dat zou betekenen dat er opnieuw veel afgelast moet worden. Met verdriet en frustratie tot gevolg. Zo ook bij Frans Lievens, eigenaar van 3 Zeeuwse theaters. Je kunt het toch niet meer uitleggen? Dat is niet uitleggen. Frans Lievens is overdonderd over het nieuws dat theaters mogelijk weer moeten sluiten. Er werd juist deze weken hard gewerkt om het bezoekersaantal weer op te bouwen na de vorige lockdown. En dan dreigt er weer een. Theaters zijn hartstikke veilig. Hebben het steeds heel goed gedaan. En die mogen nu niet afgestraft worden. 30 kilometer verderop in de Zeelandhallen. Hier volop voorbereidingen voor het Foute Feest XXL van aanstaande zaterdag. 6500 kaarten zijn er verkocht en daarmee is het compleet uitverkocht. We hebben er buikpijn van. Dat zegt de organisator van het Foute Feestje XXL, wat aanstaande zaterdag hier in de Zeelandhallen moet plaatsvinden. Morgenavond komt er pas duidelijkheid en de organisatie is er zeker niet gerust op, want misschien is heel die voorbereiding allemaal wel voor niets geweest. Dat zou een flinke financiële strop betekenen. Lievens heeft nu al pijn in zijn portemonnee, want de kaartverkoop ligt stil sinds het nieuws naar buiten kwam. Hij hoopt dan ook dat het advies niet wordt overgenomen. Ik hoop echt dat er nog een paar mensen hun verstand gaan gebruiken daar in Den Haag, want dit kan gewoon niet. Dit kan niet. Zorgen bij veel lokale politieke partijen over het nieuwe vervoersplan van de provincie, vooral in Zeeuws-Vlaanderen. Vanaf 2024 rijdt de bus niet meer door de dorpen, maar erlangs. En binnen dorpen komt zogeheten kleinschalig vervoer dat je zelf kunt regelen met een app of telefoonnummer. Volgens de provincie sluit dat beter aan op de behoeften van de gebruiker. Maar daar is lang niet iedereen het mee eens. Ik heb het gevoel dat men zegt, ja, we gaan naar het kleinschalige, we gaan naar de hubs. Ik heb ook mensen gesproken in de diverse kernen die zeggen van ja, dan kan je gebruik maken van aanvullend vervoer. Dat is een term. Je moet wel een uur van tevoren moet je het bestellen, minimaal. Het is natuurlijk nog wel de vraag hoe dat dan straks gaat uitwerken in die app. Hè? Of je dan daadwerkelijk dat uur vooraf nodig hebt of dat het misschien sneller kan. Wat denkt u? Ik verwacht het niet. Het plan is dus dat de bus alleen nog op grote lijnen gaat rijden. Met name in de dorpen kun je zelf kleinschalig vervoer regelen. Middels een app of door te bellen met de mobiliteitscentrale. Maar veel partijen vragen zich ook af wat dat doet met de bereikbaarheid in de avonduren. Als we kijken naar de huidige situatie. Als je bijvoorbeeld in Koelwacht woont, ja, dan kan je er is nu nog een klein busje wat naar Koelwacht rijdt, maar om 6 uur dan is het afgelopen. Dus je komt of niet meer thuis en je kan ook niet meer weg. En dan is er nog de prijs voor de gebruiker. Volgens verantwoordelijk gedeputeerde Harry van der Maas is er de wil om die prijs niet te laten stijgen. Maar ook daarover bestaan zorgen. Maas heeft al meer uitspraken gedaan over dat kosten gelijk zouden blijven. Kijk dan maar naar de ferryboot. Maar dat is wel duurder geworden, hè? Ik bedoel, het ritje met de ferryboot. Dus, en dat is ook openbaar vervoer. Dus ja, ik zal het maar eerst zien en dan geloven. We gaan naar politiek verslaggever Heiko Strietman bij het provinciehuis. Ja, Heiko, we horen hier 50PLUS uit Terneuzen, maar jij hebt meer partijen gesproken, hè? Ja, er is toch wel wat sceptisch bij veel fracties binnen de 3 Zeeuws-Vlaamse gemeenten. Zo zijn er zorgen over de snelheid waarmee er straks openbaar vervoer aangeboden gaat worden. Wat als je dat geregeld hebt, hoe snel staat het dan? Komt er dan bijvoorbeeld een bus of iets anders bij een opstaphalte? Is dat binnen 5 minuten of gaat dat misschien wel tot een uur duren? Een andere zorg is wie betaalt nou wat? In het plan is opgenomen dat er per gemeente 3 zogeheten hubs komen, waar je kunt overstappen van het ene vervoer op het andere. Ja, en wat als een gemeente nou een 4e hub zou willen? Betekent dat dan dat de gemeente ook opdraait voor de kosten? Ja, dat zien veel partijen niet zitten. Nee, nou heeft gedeputeerde Staten het plan vorige week definitief vastgesteld. Wat betekent dat?
Nou, dat het plan nu voorgelegd kan worden aan de Zeeuwse gemeenteraden en aan provinciale staten. Die zullen er in december over gaan stemmen. En vanaf januari moet er dan een uitvoeringsplan komen. Daarin komen alle details te staan. En partijen hopen heel erg dat ze daarin dan nog aanpassingen kunnen doen die uiteindelijk die zorgen moeten wegnemen. En tot slot, hoe reageert gedeputeerde Harry van der Maas op die zorgen die er zijn? Die zijn volgens hem onnodig, ook onterecht. Hij vindt juist dat ze met dit plan laten zien dat ze de reiziger in Zeeland op een goede manier willen vervoeren. Dankjewel, Heiko. Vandaag weer een voorbereidende zitting in de zaak rond de moord op Ischelle uit Oostburg. Daar bleek dat diverse onderzoeken nog niet zijn afgerond en dat er nog getuigen moeten worden gehoord. Het lichaam van de 29-jarige Ischelle werd in februari gevonden nadat ze maandenlang vermist was. De verdachte is een 45-jarige vrouw uit Aardenburg. Zij vroeg vandaag via haar advocaat of ze haar zieke moeder mag bezoeken in een ziekenhuis in België. Dat verzoek werd afgewezen door de rechtbank, omdat hij de ernst van deze strafzaak zwaarder vindt wegen dan de persoonlijke belangen van de vrouw. Zij was zelf weer niet aanwezig bij de zitting en tot nu toe hult ze zich in stilzwijgen. Wat ze wel heeft gezegd is dat zij het lichaam van Ischelle onder dwang heeft gedumpt, maar niet betrokken was bij de moord. In februari gaat de zaak verder. De eerste fragment van glas wat je vindt, dan denk je echt van tik, wat is dit? Ik hoor iets anders, dit is geen scherf, wat kan het zijn? En het bleek een glazen armband, gevonden tussen de restanten van een 2000 jaar oude boerderij in Poortvliet. Archeologen vonden naast palen ook kralen en scherven van potten. En je ziet ook gewoon eigenlijk de nagelindrukken van iemand die heeft dus heel die pot zitten versieren met de nagels, met botjes, ook soms met de andere scherven, dat werd dan een lomer genoemd. Dat is gewoon heel bijzonder als je dat inderdaad na zoveel jaar nog zo goed bewaard terugziet. En zeker in een volledige context zoals deze, dat kom je niet vaak tegen. En wat gaat er dan door je heen? Ik heb even staan kijken, even staan genieten van de boerderij. Dat je dat dan nu nog mag zien en mag opgraven. Dus daar word ik wel blij van. Ja. De vondsten worden de komende 2 jaar onderzocht en wellicht dat ze daarna ook voor het publiek te zien zullen zijn. Het zijn drukke tijden voor de rechtbank Zeeland-West-Brabant. Ze lopen achter met rechtszaken. Er is een tekort aan personeel. En dan zou de rechtspraak ook nog dichter bij de mensen gebracht moeten worden. Werk aan de winkel dus voor de nieuwe president, Jasper van den Belt. Dit is Jasper van den Belt. 58 jaar, oud-rechter en sinds kort de nieuwe president van de rechtbank Zeeland-West-Brabant. Ik ben transparant, helder en verbindend. Eigenschappen die passen bij zijn nieuwe functie. Ik denk dat het belangrijk is om mensen mee te nemen in je plannen, de organisatie mee te krijgen, maar ook de verbinding te houden tussen de rechtspraak en de rechtbank in dit geval en de samenleving. Dus dan moet je verbindend zijn en je moet open en helder durven zijn over de plannen die je hebt, de bedoelingen die je hebt en wat je van dingen vindt. Voor Van den Belt ligt een behoorlijke uitdaging de komende jaren. Zo kampt ook zijn rechtbank met achterstanden. Ik vind het zorgwekkend, ja, omdat ik weet dat de burger eigenlijk als stip op 1 zet bij ieder onderzoek weer opnieuw. Geef ons tijdig uitspraken in zaken die we voorleggen. Dus daar moeten we nog harder aan trekken. Het werven van nieuwe mensen en digitalisering van de rechtspraak zijn 2 andere speerpunten voor de komende jaren. Voormalig president Nol Vermolen pleitte tijdens zijn afscheidsinterview voor het dichterbij brengen van het recht bij de burger. Nou, misschien moeten we er naar zoeken als een soort spreekuur wat vaker op locatie in Zeeland te zijn. Maar het is maar een idee. Dat laat ik graag aan mijn opvolger over om daar verder invulling aan te geven. Ja, dat is een heel belangrijk thema. Er wordt landelijk ook aan gewerkt. En dat geldt ook voor Zeeland. Ik ben dinsdag 26 oktober bij een mooie bijeenkomst van de Zeeuwse meesters geweest. Toen heb ik ook contact gehad met de stichting Samen Recht Vinden. En we hebben afgesproken dat we in gesprek gaan over een zogeheten nabijheidsrechter. Dus de komende tijd gaan we daar zeker naar kijken. We treffen de nieuwe president in de rechtbank van Breda, maar Van den Belt zal vaak genoeg in Middelburg te vinden zijn. Ik heb inmiddels kennis gemaakt. De tweede dag dat ik in functie was, ben ik in Middelburg geweest. Ik ben er enorm hartelijk welkom geheten. Dat heb ik ook teruggegeven. Dat stel ik ook heel erg op prijs. Ik vind het ook gewoon leuk om daar periodiek te zijn. En ik wil met plezier ook zeg maar de uitstraling of de verbinding van de rechtbank, ook in Middelburg, met de regio verder versterken.
Sluis is na Noord-Beveland de tweede Zeeuwse gemeente die vrijwilligers opleidt. Het is de bedoeling dat ze mantelzorgers ontlasten en eenzaamheid tegengaan. Het project heet Vrijwilliger Plus. In Sluis zijn nu 7 vrijwilligers bezig met een cursus en 6 zijn al opgeleid. Hebben ze hier nieuwe schelpjes gegooid misschien, of niet? Ja. Ja, hè? Ik voel het. Voel je het aan je... Ja, ik voel het. Ja, dan gaan we weer naar beneden. En je hoort het ook aan het kraken, hè? Ja, dat de nieuwtjes zijn. Ja. Als het even kan, maken Lisa en Marleen elke week een rondje door Sluis. Marleen was altijd heel zelfstandig en actief, maar door gezondheidsredenen werd haar zicht de laatste jaren steeds slechter. Ja. We hebben een langzame bocht naar rechts. Ja. Je moet je daarin stellen of aanvaarden dat het niet meer is zoals vroeger. Ik heb wel lang proberen toch alleen te gaan. Maar ben ik een paar keer verdwaald geweest dat iemand me dan naar huis moest brengen, dat ik gewoon niet meer wist. Dat was niet fijn. En nu heb ik een vaste middag gedaan en daar kijk ik naar uit. Iemand met een hondje, dus dan gaan we een beetje naar rechts. Ja. Lopen langs. Ja. Hallo. Daar, dat hondje. Ik hoor hem trekken naar zijn lijstje. Kan dat? Ja, klopt. Lisa kwam op het pad van Marleen via het project Vrijwilliger Plus van de gemeente Sluis. Lisa besloot namelijk niet heel lang geleden dat ze graag vrijwilliger wilde worden. Nou, dat kwam eigenlijk omdat ik zoveel mensen sprak die eenzaam zijn. En zeker na de coronatijd. Die echt alleen maar thuis zitten. En toen zei ik ook van, er zijn zoveel mensen, ik kan ze niet allemaal helpen. Ja, mensen krijgen misschien professionele zorg, maar dat is toch anders dan een vrijwilliger. Een vrijwilliger heeft net een stukje extra aandacht. En een vrijwilliger is ook vaak voor mensen laagdrempeliger om naartoe te gaan. Het is ook heel belangrijk om toch andere contacten te hebben dan alleen je eigen kleine kringetje. En daar geeft de vrijwilliger dan een aanvulling in. En dan gaan we langzaam de bocht om. Ja. Maar het is, hij loopt een beetje naar beneden. Ja. Vrijwilligers worden bijvoorbeeld ingezet om mantelzorgers te ontlasten of om eenzaamheid tegen te gaan. De omstandigheden kunnen nogal uiteenlopend zijn. En daarom krijgen de vrijwilligers, voordat ze beginnen, een training van 8 dagdelen. Ja, de onderwerpen gaan van psychische aandoeningen tot dementie, tot mensen met een beperking, tot mensen met verslavingsproblematiek, eenzaamheid. Ja, de rollenspellen waren heel belangrijk. En dat is toch wel het stukje waar je leert je grenzen aan te geven. Wat kan ik als vrijwilliger en wat kan ik niet meer? Ja. We genieten er gewoon lekker van. Ja, ja. Ik vind het heerlijk om met elkaar te praten. En nou ja, eigenlijk, je zegt van het is een zorgmaatje, dat zou het niet zijn. Want dat gaat verder. Het is meer een beetje toch vriendinnen. Het is het meeleven ook. Als er bij mij ook iets rots gebeurt. En dat is fijn. En ik denk dat dat ook de relatie in balans houdt. Mm-hmm. Dus je bent vrijwillig geworden, maar je hebt er een vriendin bij gekregen? Ja, dat denk ik wel. Ja. Ja, het was weer een grijze bedoeling met name vanmorgen op veel plaatsen wat regen en motregen. En het werd vandaag 11 à 12 graden. Morgen begint met zon, maar later op de dag wordt het weer bewolkt en gaat het af en toe regenen. En er staat ook veel meer wind dan vandaag. Ja, en met het weer zijn we aan het einde van deze Zeeland Nu. Een hele fijne avond.